Nou, goeie. Hoi. Wat ben je aan het doen? Hinderrieden. Hinderrieden. Nou, hoe gaat dat? Nou, ja, sommige kinderen hebben gewoon een stokpaardje. Of wij noemen het gewoon een hobbyhorse. Oh, Ja. En dan kan je er gewoon, je kan ook dingen verkopen. Ik maak zelf altijd mijn dingen. En dan Ook? kan je er gewoon mee rijden. Doe net alsof het een echt paard is, want sommige kinderen die kunnen dan geen paard krijgen. En dan heb je gewoon een stokpaardje. ja. Ja. Ja, Maar wil je hem dan wel een echt hinder? ja. Ik Ja? heb ook zelf een verzorgpony. Oh, dat wel. Wat vind je zo leuk aan? Nou, het voelt gewoon alsof je een echt paard hebt. En dat je, ja, heel veel kinderen doen ook alsof. En dat vind ik gewoon heel leuk. Ja. En is hij ook heel lief? Ja, Ja. Luna. Luna. Oké. En die van jou? Nina. Maar, en toch een beetje douches en samenwijzen? Ja. Want dat heb ik wel zien op tv. Ja. Dan, ja, ik spring altijd. Ik spring altijd heel hoog. En jij? Ja, jij springt ook wel hoog. Het is wel makkelijk. Hij luistert altijd wel, of net? Ja, Ja, die van mij wel, ja. Ja, die van vind- Vera niet. Nee, Nee? niet altijd, nee. Oh, er zijn er meer die zo'n handicap Ja, hebben. er zijn echt heel veel. Bijna iedereen uit onze klas, van de meiden. Oké. Ja. En wat vinden de jongens daarvan dan? Ja, een beetje raar eigenlijk. Ja? Ja, soms vind ik het ook wel een beetje raar. Maar ik vind het wel leuk. Dat wel. Ja, Ja, ik heb er wel ook. plezier mee. Het belangrijkste toch? Ja, Ja. altijd. Nou, nog een hele nofke middag, dames. En volle plezier met Dankjewel. Nina. Hoe heet die nou ook weer? Nina. Nina en Luna. Ja. Ja. Nou, ontzettend.